Ja, jongens, het is dinsdagavond. Yay. En wat betekent dat? Podcast tijd. Podcast tijd, yeah, boys. Monocast, episode 81 met de boys. Iedereen is er toch? Nee. Nee. Sir Retro, inderdaad. Dammit, sorry. Maar de mensen die er wel zijn, uiteraard Rex. Hallo. Mama! Zo! Got you there. Alsjeblieft, graag gedaan. Retro Mies. Yo. Walt the Goat. Yo, what's up? The Fleeman. Goedenavond. Rick Modus. Howdy. En Chester. Mooie jongen, Chester. Vergeet dat elke keer. Oh, sorry. Mooie jongen. Alright, yo, what's up? Lekker man. Goed, we hebben wat leuke dingen weer erop staan. Ik ben wel benieuwd. Waar gaan we mee beginnen? Wat zullen we eens doen? Laten we beginnen gewoon even met het nieuws. De State of Play recap. Dat is de eerste vraag. Wie heeft hem gezien? Yes, sir. Yes. We hebben een aantal nieuwe games gezien. We hebben een announcement gehad van een game die al was genoemd, maar we hebben een release datum. En het leuke daarom vind ik dat het over 2 maanden eigenlijk al uitkomt. Dat is Stellar Blade. Ja. Daar wil ik dan wel even mee openen. Ik vind hem er erg tof uitzien. Zoals met heel veel andere mensen doet het natuurlijk ontzettend veel aan Nier Automata denken. Qua gameplay, qua wereld en dat soort dingetjes. Maar ik vind hem er goed uitzien. Gameplay ziet er op zich. Ja, ik snap wel waarom je hem er goed uitzien vindt. De game. You dirty little boy. Ik weet niet wat je bedoelt. Hey, maar sorry hoor, maar precies wat chat zeggen, want daar zijn ze nu de hele tijd over aan het zeiken, over hoe die dame eruit ziet. Maar gamers tegenwoordig zijn echt... Hun mind is kort of zo. What the fuck? Wat is het probleem? Ja, lekker wel. Nou goed, in ieder geval dat komt van later, voordat ik weer in mijn rant ga. Nee, dat is heel goed. Ja, weet je, ik heb zoiets van, ik vind hem tof uitzien. Een relatief nieuwe developer. Daar hebben volgens mij, voor zover ik het weet, niet echt veel van hebben gehoord. Dus dat vind ik altijd helemaal tof. Goede support van Sony, door het dus een exclusive te maken. En je kan wel zien dat er wat geld tegenaan is gesmeten. Maar wat vonden jullie er verder van? Wat zijn jullie impressions? Rick, hebben we net al een beetje een tease gehad, dus ik schrijf even naar de achtergrond. Ik kan wel wat vertellen. Ik zat eigenlijk een beetje te kijken. Ik was eerlijk gezegd niet heel erg impressed door de graphics. Ik weet niet waarom. Ik vond het gewoon wel gewoon oké uitzien. Gameplay over graphics. Ja, maar weet je wat is? Ik zat ook de hele tijd zo te kijken en echt van... Kap met de cutscenes. Ik wil gameplay zien. Ik wil niet die chick zien, ik wil gameplay zien. Dus ik wilde eigenlijk meer gameplay zien dan... Dan heet die verschillende cutscenes. Ja, je kan in een stoel rusten om te saven. Weet ik veel wat. Ja, leuk man. Dat... Maar al met al, ik denk dat het wel een hele toffe game wordt. Maar ik had het iets anders willen zien of zo. Iets langere gameplay stukken. Dat had ik willen zien eigenlijk. Dat is het enige. Is dat? Ja, ik vond de cutscenes wel tof. Kun je alles bekijken en... Kon alles rustig op je... Inderdaad. Observeren. Ja. Ik zat met mijn vriendin te kijken en ik kreeg al... Oh ja, daarom vond je het leuk, hè? Dus, ja, maar... Wie verder nog? Ja, dit was mijn anticipated game. Voor al de games die er zeg maar zouden kunnen komen. Want deze game, ik zat al sowieso te wachten op deze game. En ik weet de eerste paar trailers, dat was een hele tijd terug... Toen had ik al zoiets van, ja, dat wordt echt wel een toffe game. Weten het eerst dat die ook multiplatform zou zijn. Want hij zou ook voor de PC komen, toen de tijd voor de Xbox. Maar door een of andere, wat was het nou, door development hell of iets dergelijks. Heeft Sony als goed is ingestapt. En die heeft de funding op zich genomen voor deze game. En dat het dan een exclusive voor de PS5 zou gaan worden. En dat die dan uiteindelijk daarom, dat hij dus zo lang duurde. Nou ja, er was een delay. En het resultaat van deze, ja, het ziet er, wat Sebas ook zegt, ik vind het er zelf ook erg goed uitzien. Maar op wat Wally ook zegt, ik snap ook wel dat hij bijvoorbeeld de graphics misschien niet helemaal goed. Want er is wel iets aan deze game wat misschien een beetje off
lijkt. Ja. Het lijkt net, het is, ja. Je ziet, het is, ze hebben echt lighting, weet ik veel wat allemaal, echt masselijk. Maar op een of andere manier, denk ik ook, zit je te kijken en dan denk je van ja, maar het is ook een beetje PS2-era of zo. What is weird. Wat? Ja, de, ik dacht, ik ga 3 zeggen of zo. Ja, ik dacht op zijn minst. 4, weet je? Waarom ik zeg PS2, is dat namelijk de filmpjes van PS2, dan zag je zeg maar, nou, in dit geval deze dame, met haar skimpy suits en weet ik wat, en dan zie je haar gezicht. Nou, en dan heb je vaak dit soort modellen, dat was in de filmpjes van een PS2 richting PS3. En de eerste paar filmpjes die we zagen, en de gameplay daarvan was ook vrij, weet je, houterig en dat soort dingen. Dus nu is het wat soepeler geworden. En wat ik wel een beetje irritant vond, is, of misschien moet ik eraan wennen, is de voice acting. Want op een of andere manier werkte dat niet helemaal bij mij. Je ziet dan een beetje ze hebben gekozen voor echt die Koreaanse uitstraling en dat soort dingen. En dan heb je een super Brits accent en dat komt niet helemaal bij me binnen, weet je wel. Ik vind dat altijd lastig in games in general, dat ik denk, oké, hier is een soort apocalyptic world. Ja. Iedereen spreekt dezelfde taal. Nee, er is één persoon die Brits spreekt. What the hell? Hoe? What the hell? Ja, maar weet je, het is geen gamebreaker voor mij, want gameplay ziet er voor mij goed uit. Wat Sebastian ook zegt. Nier Automata, Devil May Cry, noem maar op, weet je, dat zit er allemaal in. En ik hou van dit soort action games, dus bring it on, weet je. Binnen 2 maanden is het er, day one voor mij. Het is heel simpel, ik hoor die stem en denk, oeh, wat annoying. En dan krijg ik weer een cutscene en denk, oh, dat is nice. Maar het zou wel mooi zijn, want het is een Koreaanse developer. Ja. En het zou dan wel tof zijn als ze dan gewoon de native Hadden een hele andere vibe gehad, denk ik. Ja, dat denk ik ook. Het kan zijn dat je inderdaad kan kiezen. Ja, het zou wel mooi zijn. Ja, dat wel, ja. Dus ik snap op zich wel dat je het inderdaad in zo'n trailer dan in het Engels laat zien. Mm-hmm. Maar als je in de game dan net gewoon een optie hebt, wat mij logisch lijkt inderdaad, dan lijkt mij ook. Maar goed, ja, ik wil veel. Maar heeft niemand Bayonetta vibes bij deze game? Ja, tuurlijk wel, dat zeg ik. Ja, tuurlijk. Ik keek daarnaar en ik dacht echt zo van... Dat goed gelijk, ja. In de volgende scène zie ik misschien Bayonetta tevoorschijn komen of zo. Want het bleek eigenlijk een soort van een beetje hetzelfde shit. Het is allerlei soorten dingen. Bayonetta, Devil May Cry, Nier Automata. Er is een hele hoop dingen op een home gegooid, in de blender gegooid en dit komt eruit. Ze hebben van alle games hebben ze een beetje gepakt. Ja. Wat werkte, wat de gamers wouden. En dan hebben ze een eigen game in gegooid. Zo voelt het voor mij. Ja. Er is niks mis mee, inderdaad. Er is niks mis mee. Maar dit wordt geen day one game voor mij, man. Ik wacht wel even rustig. Alright. Ja. Even door naar de volgende game. En dan moet ik even toch weer aan Rex denken. Dragon's Dogma 2. Wow. Ik heb deze trailer even geblokkeerd. Ik heb deze niet gezien. Ik wil gewoon soort even media blackout. Oké, media blackout, jongens. Jullie horen het. Dan gaan we door. En dan ga ik hem naar Walt geven. Dave the Diver. X Godzilla! Ja, keer Godzilla inderdaad. Ik denk, Ik heb sowieso niet echt David the Diver gespeeld. Voor mij was het echt een. Ik had hem wel in andere presentaties al gezien. Ziet er wel geinig uit. Een soort van pixelated stijl gemixt met andere stijlen of zo, heb ik het idee. Ja. En ik hou zelf altijd wel van diving games en ocean games, omdat het een beetje mysterious is. Je weet niet wat er in de dieptes is. Godzilla blijkbaar. Godzilla. En ik denk dat het wel een leuke indie-achtige game is om te spelen en een beetje te exploren. Maar ja, verder. Ik kan er niet zoveel over vertellen. Dit is iets wat ik een keer in een sale koop en dan zie ik of die hype er echt was of niet, want ineens wordt het heel erg opgehyped, heb ik het idee. Ja. Dus het zal wel met een reden zijn, maar ik weet die reden nog niet. Niet de geheimheid. Ik ben benieuwd. De volgende, dat is een beetje een double whammy. Dat is de Silent Hill, wat was het? Last Call? The Short Message, sorry. Silent Hill 2, waar we nu wat meer gameplay van hebben gezien. Ik heb daar even een paar comments over gelezen, over de Silent Hill 2. Dat iedereen een beetje zei van, ja, het is alleen maar schieten. En daar waren mensen niet heel erg van overtuigd.
Maar wie wil deze twee games even tackelen bij het begin? Heeft iemand überhaupt de short matches al gespeeld? Nee. Ik moet nee, PS5. daar hoor ik ook wel een beetje een mix dingen over. Maar ik wil het zelf wel proberen. Ik heb zelf geïnstalleerd en weet je, ik heb zoiets van, het is een freebie, dus als het kut is, dan is het kut, weet je, whatever, ja, het is gratis, het is prima, weet je. Maar wie wil er wat over vertellen over Silent Hill 2 dan? We hebben natuurlijk een beetje gezien dan. Het was wel een aparte keuze, vond ik, om echt een beetje op die combat te focussen, maar dan ga je naar de titel van de trailer kijken en het is de Combat Reveal trailer. Ja, makes sense. Ja. Bekend staat op onze combat. Ik weet niet of de juiste keuze was. Ik vind persoonlijk voor een state of play vind ik het niet de goede keuze, maar doe je hem later als een soort van extended ding, dan snap ik het wel. Ja. Dus, maar ja, voor de rest zagen de vibes er gewoon goed uit. Het lijkt een goede vertaling te gaan zijn. Dus ik ben heel benieuwd. Ja, voor je nog grafisch er goed uitzien? Ja, ik bedoel, zo goed als dat een team als Bluebird Team dat kan doen. Ja, ik vind het er wel interessant uitleg zien al dan de medium. Maar dat kan aan mij liggen. Dus ik ben zeker wel. Maar het is wel zo'n game waar ik even wel voor reviews op ga wachten, denk ik. Ja, same here. Ja, er is inderdaad heel veel kritiek op. Bluebird Team staat over het algemeen genomen niet bekend als het meest polished games, om even zo te zeggen. En de medium heeft ontzettend veel kritiek gehad vanwege de aanpak dat twee werelden gerenderd werd, dat het echt gewoon niet lekker draaide, met name op PC's. En als ik heel eerlijk ben, begrijp ik niet zo goed waarom ze zoveel kritiek hebben gekregen van, ja, weet je, het draait niet altijd even lekker, maar ja, weet je, dit is ook weer een beetje undeserved, vind ik dan persoonlijk. Dus heel veel mensen vinden dat je een IP als Silent Hill 2, of als Silent Hill aan hun geeft, dat vinden we allemaal super bizar. Maar ik ben benieuwd wat er uiteindelijk van gaat komen, dus in dat opzicht is het wel prima om met de reviews af te wachten daarin. Maar ik ben benieuwd, ik kijk er wel... Ik vond het wel scary eruit zien allemaal, man. Ja. Het was het zeer zeker wel, weet je wel. Ja, als het een game nodig heeft inderdaad daar. Ja. Alright, Rise of the Ronin. Rise of the Ronin is Assassin's Creed, man. Ik wilde Assassin's Creed heel erg, inderdaad. Ik had in eerste instantie in mijn hoofd zitten van, dat wordt een soort van Ghost of Tsushima-achtig iets. En toen kwam ik had het precies hetzelfde. En toen ineens poelde hij zijn shotgun. Ja. Ik dacht van, oké, wat? Toen kwam Godzilla ineens tevoorschijn. Ja, je bent een Ronin of niet. Dus hij dacht van, fuck mijn zwaard, man. Ik pak mijn shotgun wel. Ja, van, serieus. Maar, in defense van die gasten, hij heeft wel uitgelegd in welke periode van Japan het was, hè. Toen waren de guns waren big time. Ja, was precies. Blending tussen het beste en dat soort dingen. Dus, ja, maar, wacht eventjes. De gast in his histories bekeken, dat is die dude, is eigenlijk een plepper, want samurais hoorden niet met guns en dat soort dingen. Maar goed, ja, precies dat! Oké, even los Assassin's daarvan. Creed, weet je. Los daarvan, even, of hij daar zijn shotgun poelt of niet, want ver voordat hij zijn shotgun had gepoelt, was ik al uitgecheckt. Ik vind de gameplay er niet heel erg interessant uitzien. Ik ook niet. Dus dat, toen kwam die shotgun, en toen kwam Godzilla, toen dacht ik, laat maar. Kwam die fucking Gran Turismo auto nog in het wel gereest? Toen kwamen de Ninja Turtles uit de put. Of was het allemaal een droom? Ik weet het niet meer. Anyway. Volgende. Ik moet er sowieso meer van deze game zien, weet je. Vrienden, wou nog wat zeggen? Ja, even een super nerdy comment geschiedenis. Waar mijn geschiedenis gaat en heel veel geleerd. Dan denk ik van... Ja, volgens mij, ik heb de game niet gezien hoor, maar qua tijdperiode heb je een periode gehad. Volgens mij waren de Portugezen, die schipbreuk hadden geleden of dat er spul aangespoeld is. En zo kwam Japan in aanraking met de eerste vuurwapens. Je hebt dus een bizarre tijdperiode gehad dat je de Samurai of Elves echt met de eerste vuurwapens. Een hele korte periode geweest, maar die tijd is er wel geweest. Met de Samurai dus op één slagveld. Was dat niet in feudal Japan later dat ze uiteindelijk op het slagveld dat zij in aanraking kwamen met guns omdat zij het niet hadden? Toen werden ze afgeslacht en toen werden ze overgenomen en toen dachten ze van, weet je wat, we are adapting met gunpowder en dat soort dingen. Was dat niet toen? Was het niet dat?
Voor mij, ik weet bijna wel zeker dat ze het via de Portugezen in aanraking zijn gekomen met vuurwapens. Sebas, dit is de tijd dat je nu moet inraken. Nu moet je die twee afkappen. Whatever. Shit, bang, Lucky Luke. Het punt die ik wil maken is, ik heb de game niet gezien, maar als ze een game hadden gemaakt over het begin van de samurai en de eerste wapenopkomst, dan zou dat eventueel nog wel kunnen. Dus zo awkward is het ook niet. Nee. Alright, dan hebben we nog een paar. We hebben een paar VR-games gehad. Ja, even kort, want voor mijn gevoel. We hebben niet allemaal VR's. Maar ik moet wel zeggen, toen ik Metro Awakening in VR zag, toen had ik zoiets van. Misschien moet ik nog een VR 2 gaan halen. Want dat zag wel. Dat was ik was teleurgesteld. Ik was teleurgesteld. Want ik wilde de game gewoon normaal hebben. Maar voor mensen met precies. VR is dit echt master. Ja, inderdaad. Ik zei op de bank van kut. En zo van, wat is er? Dan moet ik een VR 2 kopen. Kijk, dat is het, maar kijk, dat is één game. Kijk, zeg maar, de VR-players verdienen dit, 100%. Ja. Maar er is dan weer één game waar je de VR voor gaat halen. Doe normaal, man. Het worden er wel steeds meer, hoor, moet ik wel zeggen. Maar ik vind, je hebt zeker wel een punt, inderdaad. Dat, ja, toch. De remake van Until Dawn, gehad. Remaster, remake, hoe je het ook wil noemen. Leuk. Ja, ziet er goed uit. Kijk, ja. Wat we kunnen. Komt daar niet ook een film van? Serie, volgens mij. Volgens mij. Een serie? Okay. Ja, in principe, weet je, het zag er gewoon heel goed uit. Het is Until Dawn, dus we weten wat we kunnen verwachten. Dus ja, het zag er ook niet super groundbreaking uit, vind ik persoonlijk. Nou, want Until Dawn op de PS4 zag er al heel goed uit, vond ik. Oh, absoluut. Absoluut. Ja. Dat is zeker waar, inderdaad, ja. Nou ja, een kleinere indie game, V-Rising. Die vampire game. Ja, maar die is al op de PC en dat soort dingen, V-Rising. Ja. Oké, die heb ik dan even gemist. Ja, V-Rising, die was op de PC. En dan komt het meestal naar PlayStation. Ja, dus ja, niet een nieuwe game of zo. Ja, maar het was wel zo van, want ik was even vergeten, want ik zag die trailer en ik dacht van, oh is, die dude. Hey, gaan we een top-down, hoe noemen we dat? Blood Omen, hoe heet die gast, joh? Legacy of Kane. Legacy of Kane, dacht ik eventjes. En dat dacht ik ook heel even, ja. Ja, ik dacht van zo, dat zou wel vet zijn, gek. Dan komt hij op die manier terug aan dat Diablo-stijl. Ja, maar dit eindelijk een keer. Dan had ik hier heel anders gezeten, kan ik je ja, maken. Precies. Maar ja, goed, het was uiteindelijk V-Rising. Oh ja, tuurlijk, V-Rising. Ja, die dude lijkt op hem. Ja, van bovenop. Ja, we hebben wat meer gezien van Judas. Van de makers of Bioshock. En het enige wat ik dacht van, ja, dit is Bioshock. Het enige wat ik dacht bij die game is dat ik wil die game nu. Wil ik hem hier. Die game is, die wordt echt vet. Ik weet zeker. Ja, nee, ik ben er echt super benieuwd naar inderdaad. Ja. Ik vind het gewoon heel tof. Ik vond Bioshock, ik vond zelfs Bioshock Infinite vond ik echt waanzinnig. Ja, daar is natuurlijk ontzettend veel kritiek. Die game was master, ja man. Mm-hmm. Nou, ik moet zeggen, weet je, de game was heel tof. Het op middenstuk was een stuk minder, maar op een gegeven moment dat einde, holy fuck. Zo. Echt tof. Ja. Ja. Sonic X Shadow Generations. We hebben een hele trailer gehad met Shadow die guys kickt en weet ik veel wat en dergelijke. Ja, yes, en ik zie Vliemen met hoofd schudden. Dus kom op, kom dan maar Sonic. Nou, Shadow heeft sowieso een discutabele Hey, just like stealing candy from a baby, and that's fine by me. Ja. Nee, ik zie die GameCube en PlayStation 2 game nog steeds voor, maar dat is echt. Nee, maar Sonic Games is zeker in het algemeen, die hele Sonic franchise, dat is. All over the place, ja. Ja, dat. Ik heb een beetje Assassin's Creed vibes bij Sonic Games nu. Blijf maar komen. Hier, nog een game. En nog een game. Hier, vangen. Jij ook. Nee, maar dus. Als je naar die Sonic franchise kijkt en die Shadow en noem maar allemaal op, ik noem gewoon de Sonic franchise. Het vliegt alle kanten op. Je hebt van bagger echt naar cijfer 2-3, naar heel veel mediocre. En dan een paar uitschieters die, ik wil geen 9 zeggen, maar een 8-7,5. En daar is het hele Sonic franchise. En We hadden inderdaad op een gegeven moment dat Sonic Boom en Sonic Lost World. En toen kregen we Sonic Mania. Dan dacht ik, hey, dat is lekker. Ja. Komt het eindelijk doorheen. En dan komt Sonic Superstars. En dat is op zich wel weer oké, maar ook niet super groundbreaking gehad. Dus het klopt inderdaad precies. Ze gaan alle kanten uit. Ze weten gewoon niet wat ze moeten doen. Yep. Het is echt super bizar. Ik vind het eigenlijk best wel zonde eigenlijk. Ik ben geen Sonic fan. Hij blijft relevant. Dat is het enige wat ze aan het doen zijn. Waar. Relevant houden. Ja. Ja, maar dat is het ook. Sonic is bij de kids echt super populair.
bij de kiddo's gaan dat spelen. Dus, maar helemaal ja, ze op, doen wel iets goed daarmee. Ja. Want ze geven allerlei soorten games aan die kids. Ja, maar behalve dat de character genoeg... ziet er ook gewoon cool uit. Sonic ziet er echt cool uit. Los van de games inderdaad. Ik heb het ook gewoon over de merchandise. Hè? Plus Sonics, Sonic Lego. Noem het allemaal op. Dat is best populair. Ja. Dus, ja, omdat ze het gewoon fucking van Dragon Ball hebben gehad. Sorry, even... Oh ja, Sonic. Ik zweer het je. Sonic is echt gewoon Dragon Ball. Ja, ja, man. Ik zie ze wat echt raar kijken, geloof me. Ga in die lore. Sonic is echt een rip-off van Dragon Ball. Oké, we gaan hier een special over maken. Ik ben blij, dan ga ik echt zitten van oké, let's hear this. Oké, ik wil best een... Ik hou wel van lore en dat soort dingen. Let's do ja, it. Nou ja, dus, als ik het laat zien, dan denken jullie van oké, ja man. Positief wat ik kan zeggen over die Sonic franchise is dat mensen klagen veel, en ik ook trouwens tegenwoordig, dat heel veel games hetzelfde zijn. En die Sonic games, het is allemaal hit en miss, maar ze proberen wel soms andere dingen, weet je wel, heel gewaagd en soms is het absoluut bagger. Dus, ja. Maar ze doen wel iets anders, maar dat zou je ook kunnen scharen onder de noemer van, we gooien 8 dingen tegen de muur en we kijken wat we plakken. In hun verdediging, ze doen wel iets creatiefs, dat mag benoemd worden. Zeker. En dan de grootste, niet surprise, want we wisten al dat die ging komen, is de nieuwe Death Stranding. En ik vind het altijd mooi om mensen buiten de gaming-industrie in aanraking te laten komen met de madness die vanuit Kojima komt. Kojima. En er zat iemand naast op de bank zitten kijken, wat de fuck is dit? Ja. Bro, niet alleen zij. Ik zat ook te kijken, what the hell man. Dan heb je deel 1 gehad en deel 2 is nog even weirder. En toen kwam dus nog even die shot met die baby met die traanogen. Ja. Aan te kijken, man. Oh, wat is dit? Dus maar even los van dit. En wat ik heel tof vond aan deze trailer, het was een super lange trailer. Het is typisch Kojima. Hij was dan editor bij Kojima, dus dat zie je er ook aan. Maar het is gewoon echt een trailer. Hè? Nu tegenwoordig is het showgame, flashes of action en cool en dat soort dingetjes. Dit neemt gewoon zijn tijd voor storybuilding. Ja. Je vertelt een verhaal en aan het einde van de rit weet je nog steeds niks. Precies wat je zegt, precies dat. En ik ben geen Kojima fan, echt niet. Maar ik ben ook geen Death Stranding fan. Ik heb de game, ik heb hem even geprobeerd, maar ik zal hem echt nog wel een keer spelen. Maar deze game, door die, wat hij dus daar deed met die, dat stukje verhaal, het hoekte me op een of andere manier meer wel. En dat kwam eigenlijk puur door die character. De soort van Joker character. Ja. Ik vond hem echt awesome. En toen die op een gegeven moment dat gevecht aanging. Toen dacht ik, wow. Dat was vet, hè? Maar dat was ook weer zo typisch Kojima dan, weet je wel? Met de gitaar. Ring, en dan... Dit bracht me echt terug naar PlayStation 2 dagen. Hè? Met de Gear Solid 2, Solid 3, een Zone of the Enders trailer die je had en dergelijke. Ik zat er echt van te genieten. Vocht hij niet tegen een Metal Gear robot? Voor mij was het een Metal Gear. Hij leek op een Metal Gear. Het is geen Metal Gear, maar het is wel een hint naar Metal Gear. Wel een beetje dat soort dingen. Het is een nap naar Metal Gear, 100%. Maar toen dus dat stukje, en ik vond die characters vond ik er gewoon echt wel interessant uitzien. Ik zou zijn story... Kijk, waarschijnlijk zit hij in de eerste. Weet ik niet, weet je. Maar ik vond het wel interessant. Ik moet zeggen, voor PS4 had ik dan de eerste. En je kan hem upgraden voor €10 naar de PS5 Director's Cut. Dus dat heb ik al even gedaan. En ik ben echt wel voornemens om even te gaan spelen. Mm-hmm. Deze komt in 2025 uit. Dus nog tijd. Ja. Maar tegelijkertijd, dat dus. Nieuwe partnership aangekondigd met Sony. Dus de man is best wel... met heel veel games bezig. Death Stranding 2. Is hij nu mee bezig die in 2025 aan moet komen? Hij is met Microsoft bezig, daarin omgeven naar het project in zijn eigen woorden. En hij is nu dus ook met Sony bezig. En dat is dus een return naar de Tactical Espionage Action. En ik had een klein stukje gekeken van Digital Foundry, die ook hun eigen podcast hadden. En wat bij hun heel erg leefde, is dat ze echt al zoiets hadden van dit kan zeg maar soort van zijn laatste game worden. Hij had gereferenced naar 40 jaar in de gaming-industrie. Hij heeft gereferenced naar dit moet soort van de culmination op zijn werk doen. Het wordt een game plus een serie. Of een film of een serie, één van die twee. Weet ik even niet meer. Met op het laatst dat die shot uitgezoomd dat ze dus in die Sony-studio staat in Hollywood, zeg maar. En ik vind het heel tof dat het teruggaat naar Tactical Espionage Action. Voor mijn gevoel heeft Sony echt gezegd van... hoeveel geld wil je hebben? We don't care, doe je ding. Was in een character
Weet je, prima, doe het. Ja, maar hij hint ontzettend naar ook echt Hollywood talenten met grote namen en dat soort dingen. Dit voelt echt als gewoon de crown op zijn hele carrière. Dat hij nu echt all stops helemaal voluit gaat. Dus ik ben heel benieuwd wat er gaat worden. We weten uiteraard niks. Nee, we weten geen reet. Maar dat is echt zo typisch ook weer, weet je. Het zit nu in de conceptfase. En zodra Death Stranding 2 is afgesloten, gaat hij hieraan beginnen. Maar goed, ik ben heel benieuwd. Ik ben echt erg benieuwd. Ja. Dus ja, dat was even de state of play in een nutshell. Ik weet niet of mensen nog toevoegingen hebben hierop. Nou ja, kijk, zeg maar... We hebben hem vorige week ook behandeld, dit. Zeg maar predictions. Ja. Hebben we gedaan voor de State of Play. Oh, ja. En toen hadden we zeg maar een leaklijst. Alle games wat erop stonden waren allemaal gepresenteerd. Dat was wel grappig. Dat we eigenlijk al wisten wat ze gingen laten zien. Interessant. Ja, en ik heb toen ook gezegd. En ik heb toen ook gezegd van als dat waar zou zijn, dan is het een hele goede presentatie. Ja, alleen Metal Gear zat er niet in natuurlijk, maar dat was dan ja, maar dat maakt me niet zo... Nee, dat maakt ja, en Final Fantasy, maar dat wordt een eigen... Ja, dat wordt dit. Ja, inderdaad, ja. Dus, maar wat vonden we ervan, uiteindelijk? Ja, ik vond hem echt solid. En ik heb normaal gesproken Sony-dingen... ik kijk wel een paar trailertjes, maar uiteindelijk dacht ik van ja. Ik zat van ja, aan het einde solid. 8. Ik geef de 8. Een 8 is goed. Prima. Oké, Manicore Metal Games geeft een 8. Gefeliciteerd, PlayStation. Goed bezig, Herman. Maar werk aan je accent. Alright. Moving on. We gaan de How Was Your Week gaan we doen. We kennen het format. 3 minuten. Dan heb je de tijd. Show ons je loot. Vertel ons je game ervaringen. Vertel ons je film ervaringen. Whatever, I don't care. Je hebt 3 minuten. Dus wie wil beginnen? Let's go. Ik begin. Okay. Even snelle dinges. Een pick-up. Deze moest ik nog hebben. Yoshi's Crafted World. Nice. En nice. Ja, eindelijk. Cool. En ook voor cheap kunnen krijgen. Hey? En natuurlijk Day One Grand Blue Fantasy Relink. Hey, en ik speel hem op het moment speel ik hem op de PC. En deze game is awesome. Ik zweer het je. Ik heb een lange tijd heb ik zeg maar niet echt meer een game gespeeld dat ik denk van ja, ik wil hem echt blijven spelen. En dit is er zo eentje. Want kijk, de games heeft echt wel zijn flaws, laten we eerlijk zijn. Maar op een of andere manier blijft hij gewoon hoek. Je kan allemaal dingetjes doen, upgraden en weet ik veel wat, missies doen en dat soort dingetjes allemaal. Maar het is een geweldige game als je van action... RPG's houdt, doe het. Het heeft ook een lekkere pace zit erin, weet je wel. Dus, en als je er eventjes uit wil, dan ga je gewoon met je team, ga je gewoon de side quests, op een bepaalde manier kan je ook grinden en zo. Dat, weet je, ik zou een hele review uit kunnen gooien wat je allemaal kan doen, maar als je probeert de game gewoon, download de demo en in die demo laat je al een beetje zien van wat je kan. Daarnaast kan je crewmembers, krijg je steeds meer, kan je mensen erbij krijgen voor je crew. En met diezelfde crewmensen kan je dus ook weer spelen. Het is een geweldig game. Dus die game ben ik nu aan het spelen, vooral op de PC. En ik heb Kirby's Forgotten Land ben ik aan het spelen. En mijn zoontje is gewoon verder dan ik, man. Ja. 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 Maar niet omdat hij beter is of zo, want ik moet hem natuurlijk ook af en toe helpen. Maar weet je, hij kan gewoon meer spelen als ik. Dus dan speel ik hem. Maar die game is tof, man. Ik vind hem echt tof. Ik vind Kirby's Forgotten Land echt tof. Want ik weet dat de eerste keer toen die trailer kwam, toen hadden we zoiets van, oké, Kirby Goes Last of Us, post-apocalyptic world, dat soort dingen. Ja. Super dope. Zuigt de hele auto op, weet je, fucking dope. Ja. En De game speelt gewoon echt heerlijk. Het heeft echt dat Nintendo vibrant kleurtjes, muziekjes die in je hoofd blijven zitten. Ja joh, heerlijk man. Dus dat ben ik eigenlijk aan het spelen. En ik ben blij. En vanavond State of Play Final Fantasy Rebirth. Drop. Maar pas om 00:30 s'nachts of zo, toch? 00:30, ik moet werken, 1. Dus ik kan het kijken op mijn werk. En ik verwacht... Een playable demo, à la Square, die je speelt.
Ik had iets gelezen daarover, dat dat volgens mij gaat gebeuren. Ja, eruit gekomen inderdaad. Ja, ja. Dus ik ben nu op dit moment, as we speak, mijn PlayStation, alles aan het installeren wat nodig is, nu. En is zometeen klaar. Hij is nu klaar. Awesome! Dus dan kan ik zometeen, als ik op mijn werk ben, aansluiten, wanneer ze drop, gelijk downloaden. Tijd! Mooi binnen de tijd, jongen. Mooi binnen de tijd. Awesome. Who's next? Hey, Ashley, man! Fuck you, man. Je wilde er doorheen komen, hè? Je wilde me tijd geven, hè? Nee, hoor, brother. Oké, geef maar Vlieman. Oké, we geven hem een Vlieman. Let's go. Greedy. Let's go, Vlieman. Ja, eigenlijk niet. Zo'n hele lekkere week gehad. Veel ziek. De kinderen ook allemaal ziek. De vrouw eens. Oh, je bent al een beetje ziekjes volgens mij, helemaal niet. Nog steeds, ja. Ik kan het wel zien, hè? Ja, ik zie het wel een beetje. Ja. Dat is de eerste dag dat ik weer een beetje op de been ben. Dus ik denk, nou ja, even wat anders. Even de podcast. Maar voor de rest, op bed liggen en een beetje van die lange, slome dagen. Het enige wat ik nog wel gespeeld heb, is, komt hij weer. Magic the Gathering. Vanuit bed. Lekker, man. Online. Hè? Oh. Okay. Je kan het ook online spelen. Dus er is de hele wereld voor me open gegaan. En ik heb er best veel talent voor als ik het zelf. Hey. Ik ga er goed af. Ik vind het ook heel leuk. Cool. Ja, het nieuw is een hidden beetje, talent. Ik heb vroeger veel. Ik klink een beetje raar. Ik heb vroeger veel geschaakt. Het doet me ook een beetje aan schaken denken. Soms dan moet je, als je een paar stappen vooruit denkt, dan kun je heel veel potjes winnen. Dan laat je mensen veel punten scoren en dat laatst niet jezelf. Ja, maar dat vond ik heel leuk. Voor de rest heb ik een beetje bed gelegen en ik heb nog één game gespeeld deze week voor de... Hey! Star Trek! Engage! Die heb ik nog even gespeeld voor de NES. wat kan ik ervan zeggen? High Learning Curve. Het is echt zo'n spel wat je niet... Het is geen Mario Bros. Dat je even gaat zitten in een game. Je moet er echt even rustig voor zitten. En voor de rest, ik heb Rick er al een beetje op geattendeerd. Zit ik uit verveling op de bank en op bed een beetje Comic-Cons af te zoeken. En één ding wat me door mijn hoofd schoot is dat Comic-Cons, die naam Comic-Con, eigenlijk niet beschermd is. Van iedereen gebruikt hem, maar lijkt het wel. Ja, klopt, ja. Dus dat vond ik wel heel bijzonder. En voor de rest... Kan ook verwarrend zijn, daardoor. Ja, en voor de rest, wereldwijd ook trouwens ook. Maar voor de rest verbaas ik me ook, en daar had Walt het ook even over, hoe ontzettend veel Comic-Cons er nu eigenlijk zijn, als je echt goed gaat zoeken. Over de hele wereld, in Nederland, in Europa, noem allemaal maar op. Daarom heb ik deze ook gespeeld trouwens, van de quest voor gezien. Je gaat hem signen. Ik ga verder. Ik heb een acteur gevonden. Dus... ja, maar dat verbaast me nogal hoeveel Comic-Cons er waren. Dat was mijn week. Alright. Lekker man. Ook weer letjes binnen de tijd. No pressure verder voor de rest. Wie wil hem wakken? Ik durf niet meer, man. en terecht. Maar dan ga ik wel even chat. Alright, let's go, Rex. Prima. Qua loot heb ik een paar games opgepikt. Pokémon Shield. Even van een vriend. Mijn nigga. Hey Rex, tik hem aan, man. Kom op. Tik hem aan. Lekker, man. Ah, het is mijn nigga. Net als Rick ook Grimly Fantasy. Mijn nigga. Voor dat mogen jullie helemaal niet zeggen. Rex maakt prima, gek. Shit, nigga. Mijn eerste vindt het aan. Family na. Nice. Altijd al gewild. Dus ja, de eerste vindt het aankoop is ook een succes geworden. Hey! Nou, we sure family, man. En dan moet je het op zijn Frans zeggen, hè, mol? Op weg! Oh. Maar dit is een comic pakket van Evert Koper. En daar zat in F1 Grand Prix voor de M64. Daar deed hij niet voor, denk ik. Daar deed ik hem niet voor. Jawel. V-Rally. Outrun 2006. Hey Rex, waar blijft de V-Rally, man? Shit. Let the man speak. Die geven we je cadeau, komt goed. Ja, maar dan ga ik hem gewoon filmen en dan ga ik het gewoon met de hamer kapot slaan.
Ja, dat, ik vind dat value. Ik vind dat value. Over 2 maanden retro beurs heb ik een reetje op voor je. Dan mag je meer live in de podcast van kapot maken. Een man naar mijn hart. De... Ja, dus dat was mijn loot voor deze week. En qua games die ik aan het spelen ben, ja, nog steeds bezig met Final Fantasy XIV ook. Een beetje al mijn jobs verder aan het levelen. Bezig meer met het verhaal. Een beetje aan het inhalen voor die expansion. En daarnaast inderdaad, net als Rick ook, Granblue Fantasy aan het spelen. Het heeft inderdaad een lekkere pacing van al die baasgevechten. Die baasgevechten, dat is eigenlijk net gewoon Final Fantasy XIV. Met al die area effect markers en dat je gewoon even moet ontwijken. Dat is heel leuk gedaan. En veel variatie ook. Klopt. Zeker ook met gewoon het aantal speelbare karakters die je kan doen. Dat vind ik er ook zo leuk aan. Dat is echt allemaal ook anders spelen. Klopt. En er komt er meer bij, hè? Ja. Ja, ik heb er nu 2 extra bij gehaald via die kaartjes die iemand verzamelt. Mm-hmm. Dus, nee, het is zeker een leuke game. Ziet er heel mooi uit ook. Ik zit nu op chapter 6. Jij? Chapter 8. Lekker, man. Hey. Show me who's boss, Rex. Ja, vriend. Rustig, hè, Rick? Show me who does that kid, Rick. Jokin, Rick. Jokin. Ja. Ja, dus, ja, en een beetje Pokémon Shield ook langzaam aan. Hey. Tik hem aan. Lekker, Rick. Uit. Ja. Goeie shit. Nou, oké, let je binnen de tijd. Lekker, man. Mm-hmm. Retro Mies? Ja, maar mij niet uit. Oké, dan mag jij. Let's go. 3 minuten. Kijk, ja, we zijn deze week ben ik eigenlijk met mijn vriendin alle kruidvats langs geweest. Ja, want, we hebben wel dingen voorbij zien komen. Alle in Nederland, hè? Niet alleen waar. Ja, dat zijn er meer dan 400, hè? Dus ja, ik heb even kijken. Star Wars. Awesome. Hier, Star Wars. Ken je die character, Rick? Nee, die ken ik niet. Maar nee, ik ken hem niet, maar het was Star Wars. Waarschijnlijk een dinges. Dat is ook. Awesome. Ja. Ik heb Rock'em Sock'em. Rock'em Sock'em de Blue. Blue the Bomber. Blue hey. Ik denk dan Mega Man, maar... ja, precies. Ik ook. De Blue Bomber. Kingdom Hearts. Hey, Sora. Lekker, man. En dan... Sick, gek. Met deze moet Rick maar even zijn ogen dicht doen. Ja, ik wist dat hij met die... Oh my goodness, man. Oh. Hey, Luke loves you, man. Luke loves you. Luke Skywalker. De man wil Lekker, man. Ja, eigenlijk ben ik naar een kringloop geweest. En daar hebben we eigenlijk deze... Ja. Die is vet. Hij is echt huge, gek. Dit is echt jouw zoon. Mario knuffel. Lastig. En zou ik dus bijrijder in mijn auto houden. Ja. Deze man heeft gewoon die Mario de dubstep achterin. Nee, de eerste gek. Ja. Van de eerste Sonic Dance gevonden. Ja, de tweede. Ja, ik heb al de tweede week heb gevonden, zeg maar. Dus maybe ik hem een keer ruilen of kan ik aan niemand geven. Wauw, die zie ik echt nooit. Ik zie altijd die andere delen. Ja, dan was het dan op deze 2 poppetjes na. Nee, Skylanders. De kringloop, dus ja, altijd meenemen als ze goedkoop zijn. Voor hoeveel vind jij ze? Meestal kost ze rond de 50 cent, 20 cent. Echt? Wauw. Ja, maar staan ze altijd voor 2,50 of 3,50. Ja. Come on, in de kringloop. Ja, maar is Den Haag, hè? Ja. Come on. Heerlijk, ja. Ja, voor de rest heb ik niet echt... Nee, ik heb niet gegamed of zo, helaas. Nee? Niet echt tijd voor gehad. Ja, jij was Tour de Kruidvat, dus... Ja, precies. Dat snappen we wel, inderdaad. Dat snappen we wel. Maar het smeet op de achterbank. Tour de Kruidvat. Ja, alright. Goed bezig. Rex. Chat, halt. Chat, hoeveel tijd heb je nodig? Hij krijgt 3 minuten, dus ja. Ja, iedereen heeft 3 minuten, vrienden. Iedereen heeft 3 minuten tot nu toe. Ja, ik kom al gaan, hoor. Chat. Alright, chat, let's go. Ik heb die extra minuut op. Ja. Nee. Die heb ik. Nee. Oh, shit. Nou, jullie zien het eigenlijk, jullie zien dit, maar jullie denken, oké, what the fuck is dit dan? Nou, precies wat ik doe wel, dat zijn die cases, man. Je zei. Ja. Het zijn deze dingen. Dus ik heb even eentje uitgepakt en een eentje erin gedaan. Nice. Heel vet. Cases, weet je, die, mooi, man.
Dus ja, ik heb dat nu bijna voor al mijn Pokémon games gehad. Luister, die acrylic case, die heb ik zo'n voetje, zag ik net, toch? Ja. Oké, okay, thanks. Ik ga het niet uit. Ik zit nog tijd voor mijn big box dingen namelijk, zeg maar. Anyway, ik stuur nu loot uit van je, dus let's go. Ja, netjes man, netjes. En dan, laatst had ik dan ik heb ook voor de Pokémon Stadium 2 eentje gehad, voor de 64. Dat is wel een big one. Waar heb je ze weg, Chad? Wat zeg je? Waar heb je ze weg? De boxprotector.nl zo? Ja, het is wel even een goeie, ja. Dat is wel een goede site. Maar dan had ik, vorige week had ik dus deze, maar dan wil ik hem ook gelijk protected hebben. Dus ik heb hier ook een ding voor gehad. Zo, Nice. Het kan verzekeren op beeld, maar het ziet er beter uit, kwalitatief beter uit dan de meeste box protectors. Vandaar dat ik het vraag. Mm. Ja, ik heb wel echt research gedaan inderdaad. En ik vond hun ook, zeg maar, de beste. En qua prijsverhouding ook best wel goed qua prijs. Dus je krijgt wel echt waar voor je geld. De nieuwe Paralympic is ook uit. Yay. Jij krijgt hem dus ook binnenkort, Vlieman. Ik weet niet of je hem al hebt gehad. Ik heb hem al en hij is in prijs verlaagd. 8,25 geloof ik. Ja, nee, maar dat is raar, hè? Want kijk, hier zie je inderdaad 8,25, maar sommige zijn ineens toch duurder. Huh? Ik zie de hele tijd verschillen erin. In de winkel of online? Misschien te maken met de TikTok of zo? Wat? Ja, dat is echt weird. Misschien hebben ze cover A en cover B. Oké, maar ik heb ook weer een minuutje gewonnen, want iedereen blijft er maar bij lullen. Let's go. Let's keep the man going. Nee, grapje. Deze, Pokémon Link. Ik heb dus Pokémon Trozai, dat is eigenlijk Pokémon Link. Maar ja, dat is dus toch wel een buitenlandse game. Dus ik wou toch met dit. Ik maak hem wel even. Pokémon Zelda, komt hij er nog aan? Ik denk, ik hou het voor mezelf houden. Niemand geeft Het moest, hè, het moest. Pokémon Link en Pokémon Zelda. Ja. En dan misschien kennen we. Oké, deze moest. Dit was de enige Spider-Man movie die ik nog moest. Op 4K. Hij was nu een aanbieding, dus ik dacht van let's go. Okay. Dus nu heb ik alle Spider-Man movies op 4K. Ik heb mijn anime. Moest ook even geüpdate worden. Dit is Boruto the Movie. Boys. Kijk. Zoals jullie weten, vorige keer, ik heb al een paar keer een videoband laten zien, zei ik van echt mijn childhood videobanden, die ga ik weer proberen te kopen. En gewoon ooit gewoon. Ik heb een visie, ik wil gewoon mijn Game Room Man Cave wil ik gewoon, net als vroeger, gewoon al mijn shit weer terug. Jij hebt een andere visie. Ja, fucking Game Room Man Cave moet een landhuis worden. Ik denk dus dat je daar meer op moet focussen. Ja, begin eerst met verhuizen. Ik wil ook een duin in het zakje doen. Ik hoor alleen maar constant van, ik heb geen ruimte voor mijn Game Room, moet mijn Game Room hebben. Hier zijn videobanden. Ja, ik heb erbij, hè? Okay. Awesome! Oh, vet! Ja. Deze is lastig. Ja. Die is wel kastwaardig. Ja. Oké, nu zie je. Kijk, Rick is al helemaal van gedachten. Jongens, ze weten allemaal dat Rick is voor. Kom op nou. Niemand heeft het serieus. Sorry, man. Ik ga je weer boos maken. Oh, fuck you, man. Fuck you, jongens. Hé, maar dit is echt te erg, hè. Elke keer teasen jullie met Star Wars. Ik kan geen Star Wars hier krijgen. En dan uiteindelijk, dan wat te krijgen is die freaking roze dingen. Ik kreeg het zelfs te horen toen ik mijn zoontje ging wegbrengen naar school. Ik heb van, ja, ik zag ze bij de kruidvat. Welke dan? Ja, die roze Luke Skywalker. Zei ja, ze mama. Fuck off, man. De force op je mouth. Alright. Okay. Dat was hem. Dat was hem. Want Dragon Ball gek. Vorige keer was het bij Kaifel Great Sea Man en nu hebben ze gewoon Great Sea Girl. Fucking water. Ja. En ze krijgen ook flesjes. Kijk de prijs. Flesjes. Yeah. That's a lie. That's a lie. En ik heb niet gegamed. Ik heb helemaal niet gegamed, dus shame.
Alright, alright. Walt. Ja, ik heb gehoord dat Walt heeft stress, want hij weet niet hoe hij gaat vitten. Dus let's go. Ik heb veel. Oké, Kruisveld Hunt. Heb ik ook gedaan. Deze is awesome. Mm-hmm. Oh, nice. De enige die vet is van Eternals is deze character. Die heb ik niet gezien. Crow. Dan heb ik nog een Masters of the Universe Merman. Ja, vet. Merman. Dan heb ik ook nog een Black Adam gehaald. Close in the Dark. Mm-hmm. Hey, we blijven die nichterige Funko's. Wat? Death Dealer. Ja. Okay, deze vond de ik ook dan. Vet. Hey, don't worry man, I got you, Rick. Oh, I got you, man. Echt, hè? Hey. Ongelooflijk, hè? Je moest het zeggen. Hij wist het gewoon. Hij wist het. Ik heb deze... Heb je nog geen zin als je in de kassen staat? Nee, hoor. Is dan, Zelfscan, zelfscan. Je moet niet bang zijn voor een kleur. Zelfscan. Ja, zelfscan. Ja. Het is maar een kleur. Dan heb ik nog wat PC-games. StarCraft 2. Hey, altijd goed. Altijd goed. Ja, vooral met dat hoesje wilde ik hem hebben. Niet zonder. Dan Dragon Age Ja, 2. Sorry, Wout. Het is tijd. Nee. Hij heeft nog anderhalf minuut. Dungeon Siege. Nice. Dan Lord of the Rings. Hey, nice. Dan heb ik nog... dit moet ik echt laten zien. Van de Vlooienmarkt. Smash gehaald. Oh, hey. Voor 25. Fuck it. Oh, guys, deze loot rollen gewoon al van Switch games. Let's go. Ja. Yeah. Deze Game Boy codeboek. Nice. Verbaas me dat hij er nog lag. Ja. En in dezelfde kraam lag dit. De CDI gun. Oh nee! No way, vet! Ook echt revolver gek. Fuck ja, dat is echt tof man. Fucking tof, maar die is echt hard to find. En wat heb je daarvoor betaald? €5 was. Wow, ja, fucking cheap. Nee joh man. €5? Ja, voor die dingen, ja. Dan heb ik dit ook nog gevonden. De Knight Rider First Season. Vet. Heel vet. Toen ik deze game zag, werd ik wel een beetje hyped. Ja, maar luister. Kijk. Kijk naar dat zwaard wat hij in zijn hand heeft. Kijk daar goed naar. Rick? Legacy of Kain. Kijk, dan nog niet goed. Dit is de fucking Soul Reaver. Legacy of Kain, toch? Ja! Dit is de fucking Soul Reaver, jongen! Dat is Legacy of Kain, toch niet? Ja, gek! Wow! Hype, toch? Ik word een hype. Ja, precies! Ja, man. Maar ik was ook nog met mijn vader aan het hunten. En ja, dat viel niet tegen. Hey! Ja, de tijd is eigenlijk om. Nee, druk die even, dus ga even door. Warcraft, Masterman. Dark Portal. Dan heb ik dit nog. Jongen, ik bedoel. Oké, dit is less hype dan dat het lijkt. Ik heb twee Mario Kart's. Double dashes. Allebei fucking leeg. Maakt niet uit. Maar wel free. Ja. Jongen, oké, luister, dat doe ik gelijk. Dat doe ik gelijk. We roepen op één van die hoesjes, want de mijne is kwijt. Oh, okay. Marvel Superheroes. Lego. Een boek van Assassin's Creed. Oh, cool. Ja. Oh, dit is vet. Ja. Ja. Zie je ook niet echt vaak. Dan heb ik nog Asphalt Urban GT voor de DS. Oh. Een Game Loft. Deze Shy Guy. Oh, cool. Maar dit is fucking master. Want dit is een big box van Heroes of Might and Magic. Hey, vet. Cool. Wow. Wow. En dit was een opgave om hem te completen, want iemand had allemaal big boxes in de kringloop achtergelaten. En elke die ik opende zat vol met manuals van andere games. Oh. Fucking hell, no. Ik werd echt geprankt. Dus toen ging ik verder kijken bij de jewel cases, weet je wel. En daar zaten de games dan tussen. Dus ik ging al die dozen bij elkaar halen, allemaal al die manuals eruit halen. En dan kijken of ik een complete copy kon maken. Oh, voor deze, want deze is echt waard, jongen. Echt, ja, maar dit is mooi, man. Hele goede staat ook. Hij is echt... Dat is echt van, oh, man, die moet ik echt fixen.
Dus volgens mij is die compleet, voor zover ik eBay en dat soort pagina's moet geloven. Dus ja man, good day, good day. Lekker man, lekker. Goed bezig. Goed, man. Ja. All right. Dus dat was hem, dat was hem. Alright, alright, oké. Okay. Goed, dan ga ik me aansluiten bij iedere loot. En dat is uiteraard... Tik hem aan, ja, sowieso. Dan een leuke bonusje gekregen, sorry. Sorry. Sorry, ik zag hem niet, dat is de volgende pakken. Leuke bonus gehad. Robocop! Die wil ik ook nog hebben. Die wil ik ook nog hebben. Ja man, dus dat is echt super nice. Ja, lekker. Ik wil hem liefst op de PC hebben, maar fuck it. Voor PC is ook prima. Dan heb ik iets anders. En dat is een boek. Hey. Hey, vet. Fall of Numenor. Ja, man. En dan hoor ik jullie allemaal denken van, maar hè, jij kan toch helemaal niet lezen? Nee, dat klopt. Er zitten plaatjes in. Hey, Fall of Numenor is fucking dope. Ja, man. Dat was een goede prijs ook gewoon. Dus prima. Nou ja, ik heb hier achter me heb ik een kast staan. En je ziet dat er wat lege plekken staan. Dus ja, dat kunnen we niet hebben. Dus we kopen een paar figures. Cool. En het tosse van deze is, die heb ik uit Japan heb ik die gehaald, met deze webshop. Wat je natuurlijk hebt heel vaak zijn importkosten en dergelijke die je moet betalen. Deze motherfuckers, die hebben gewoon op de doos gezet van, ja, dit kost 9 euro. Yeah. Waardoor je geen importkosten hoeft te betalen. Oh, en dat doen ze wel vaker, dus dat is echt super chill. Dus dat ga, nice. ga ik vaker bij hun halen. Wow. Okay, en ik had er eentje. En, ja, precies. Doek. En 13 Sentinels, die game, die kennen jullie wel? Ja. Fuck me, ja, daar heb ik ook een figure van gehad. Oh, is... Ja. Die is echt, nou ja, ik zie even... Ja, kicken, man. Ja, goeie game trouwens, 13 Sentinels. Ja, sowieso. Verrassend. Sowieso. Ja. Toffe figure ook. Dus why awesome. Not? Cool, man. En qua games moet ik zeggen, ja, ik heb niet heel erg veel gespeeld de afgelopen periode. Ik heb wel, wat is het? Dead Space heb ik weer opgepikt. Even op de Xbox even gespeeld. De remake dan. Ik vind nog steeds een waanzinnig toffe game. Hele goede sfeer erin. Speelt lekker. Zelfs op de console. Dus daar ben ik met name mee bezig geweest. En voor de rest ja, geen tijd gehad. Dus dat was hem. Ja, lekker man. Dus weer... snel. Ja, ja waarom, weet je. Dus zo doen we dat. Ik maak er nog één ding in gooien, jongens, die jullie misschien interessant vinden of helemaal niet. Tuurlijk. Ja. Of helemaal niet. Ik heb deze week heb ik dus veel Magic the Gathering gespeeld. En heb ik even gekeken naar de kaartcollecties, zowel online als fysiek, die uitkomen. Ja. En het is meer de kant op van videogames, want er komen namelijk Magic the Gathering kaarten van Assassin's Creed. Ja. Volgend jaar Final Fantasy. Fallout komt dit jaar nog. En nogal wat andere franchises die eraan komen. Ja, maar dat zei je vorige keer blijven nog niet. Nou, ze zijn een aantal jaren geleden, ik haak het er even op in. Ik heb een jaar geleden ook Magic gespeeld. Dat heb ik ontzettend veel gespeeld. In de tijd van de Exodus set in 97 tot en met Triggers of Kamigawa, geloof ik, heb ik gespeeld. Dat is best wel een lange tijd. Maar de laatste jaren, op een gegeven moment, Hasbro is zich er meer mee gaan bemoeien. Die Hasbro heeft op een gegeven moment Wizards of the Coast overgenomen. En... de afgelopen periode zijn ze dus begonnen met heel veel crossovers. En het idee was dan een beetje dat Magic een beetje multiverse is. En de multiverse is altijd een onderdeel geweest van Magic. Lord of the Rings hebben we gehad. We hebben Transformers hebben we gehad. En ja, het slaat aan bij het publiek. Ik moet zeggen, ik vond met name de Lord of the Rings sets. Ik vond de artwork echt fantastisch eruit zien. Ze hadden ook een heel tof concept gedaan. Dat ze dus één kaart hadden gemaakt. The One Ring. In een speciale uitvoering. Die dus echt... Er was er dus echt maar... eentje inderdaad ook gewoon. En inderdaad, Post Malone had hem gekocht volgens mij voor 2 miljoen of zoiets dergelijks. Het hele concept dat je dan zo'n ding kan vinden, vind ik super tof. Ja. Tegelijkertijd doen ze ook een aantal andere rare dingen. Ze hebben ook, dat noemen ze Secret Lair. Dat zijn dan bepaalde kaarten en sets die je dan voor een bepaalde periode kan doen. En recentelijk hebben ze, of inmiddels al een tijdje geleden geweest, hebben ze een soort van de Power 9 gereprint. Dan moet je denken aan de mocks en dergelijke, die echt belachelijke bedragen waard zijn en dergelijke. $1000 geloof ik dat het was voor een heel gelimiteerde oplage en ze waren niet eens tournament legal. En ze zijn ook negatief in het nieuws geweest dat ze een soort van artificial de markt vol aan het pompen waren, terwijl ze zeiden dat ze het niet aan het doen waren, waardoor het aandeel van Hasbro echt naar beneden was gegaan. Ik geloof 15% gedaald of zoiets dergelijks. Wow. Persoonlijk dus die crossover sets, om even in te haken op je verhaal, Vlieman. Ik vind de sets die ze tot nu toe gedaan hebben, met name de gameplay mechanics die ze geïntroduceerd hebben. De saga's en dan de Lord of the Rings saga die ze dan gedaan hebben. Ze hebben op een gegeven moment van Dungeons & Dragons, hebben ze ook het Dungeons & Dragons element heel erg goed erin gedaan. Dat je echt op een adventure ging en dergelijke. Dat vond ik heel tof. En de artwork is echt heel erg tof. Dus in dat aspect vind ik het heel tof. Tegelijkertijd kan ik me ook wel weer voorstellen dat heel veel mensen het misschien wel weer niet cool vinden. Tot je favoriete IP natuurlijk voorbij ziet komen.
Dus dat is hoe ik erin sta. Mm. Hoe sta jij erin, Vliemen? Ja, ik vind van oldschool verzamelde ik de kaarten wel eens. Van waar vroeger hier in de regio, tenminste in Nederland waar ik eerder woonde, hadden we een videogame store. En ik combineerde dat met Magic the Gathering kaarten. En als ik dan Super Nintendo games kocht, dan kocht ik ook wel eens van die Magic kaarten. En puur op de artwork die ik te mooi vond. Ja, dat was echt te spelen net. Maar ik kocht dan vroeger in 95, 96 die kaartjes die ik gewoon leuk eruit vond zien. En daar heb ik nog wel van liggen. Allemaal van de Ice Age periode. Ja. Dus dat vind ik heel leuk. De nieuwere sets, een beetje dubbel. Of aan de ene kant klinkt heel gek. Die crossovers zijn heel populair, maar ik ben in alles oldschool blijkbaar. Van de oldschool art gewoon echt gecombineerd met de vijf kleuren. Gewoon echt moerasmonsters, bosmonsters. Dat vind ik veel leuker en interessanter dan bepaalde franchises. Ik kreeg vandaag nog een berichtje dat ze een nieuwe set hadden gelanceerd. Zowel fysiek als online. Was Legend of Karloff. Dat zegt jullie waarschijnlijk weinig, maar wat ik zo snel zag is dat de Engelse versie van hoe heet het bordspelletje nog maar, met mensen die vermoord worden en dat je Cluedo. Daarop is het gebaseerd. Dus als je een franchise erbij zit, is het misschien heel leuk, maar ik ben zelf in alles oldschool blijkbaar. Ja, ik vond zelf ook wel, ze hebben een aantal jaar geleden op een gegeven moment ook de kaarten, het uiterlijk van de kaarten erbij gepakt. Hè. Dus als je bijvoorbeeld zeg maar, die Ice Age kaarten pakt, zeg maar, die hele borders en dergelijke zien er heel anders uit dan nu tegenwoordig. Ik vind persoonlijk die old school vind ik wel veel toffer. Foils zijn ook heel anders nu op dit moment dan dat ze in het verleden waren. Je ziet ook dat de old school foils veel meer geld waard zijn dan de nieuwere foils op dit moment. Ja, en met name wat ze gameplay-wise gedaan hebben op een gegeven moment. Het zat op een gegeven moment een aantal jaren echt gewoon in het decline. En ze hebben op een gegeven moment gezegd, ze hebben een soort van de power levels omhoog gegooid. Waar je bij wijze van spreken vroeger voor 2 mana en 2-2 voor strike creature kreeg ze met een protection. Dat was super value. Nu krijg je voor 2 mana echt veel meer powerful creatures zeg maar, erbij. Ja, en het commander format is natuurlijk ontzettend populair. En voor mijn gevoel heeft dat Magic een beetje gered. Omdat competitive, ja, dat was het niet meer. Het kwam er meer op neer van hoeveel geld heb je en dan kon je wel winnen. Even simpel gezegd. Ja, ik blijf het nog steeds wel heel erg tof vinden. En ik ben wel heel benieuwd hoe die crossover sets dan verder uit gaan pakken. Want het lijkt nu alsof alle remmen losgaan erin. Gran Turismo car. Nee! PlayStation, ik zie het zomaar gebeuren. Hand voluit met auto's. PlayStation icons. Weet je, dat je een Nathan Drake en dergelijke kan hebben. Ik zie het zomaar gebeuren, weet je. Dat, Ja, ik heb aan de ene kant iets. Je kan ook gewoon kiezen met je maten van, hé, we doen gewoon niet deze sets of we doen het wel, weet je, ja. Het is toch maar choice, denk ik. Sorry hoor, talking about the artwork, want de artwork van de oude Magic card vond ik ook echt geweldig. Maar ik ben benieuwd, wie doet de art voor de Final Fantasy gedeelte dan? Weten we dat al? Die komen ook volgend jaar aan die kaarten, dus daar zijn ze nog mee bezig. Het zit nu in de conceptfase inderdaad. En voor mijn gevoel is het nog niet duidelijk op dit moment. Maar ik zal even een paar laten zien die we dan van Lord of the Rings dan hebben. Ik zal hem eens even overgooien. Hier zo, deze. Ik weet niet of je het nu kan zien. Ja wel redelijk. Ja, deze dan heb je zeg tof. Maar. Je hebt dan deze. Ja. Ja, dat is toch vet, man. Die zijn erg mooi, ja. Ik vind het echt heel tof uitzien. Ja, zeker. Ze doen ook wat controversial dingen, want dit is dus Aragorn. Okay. Ja, ze zijn dus full woke gegaan, deze motherfuckers. Ja, precies, inderdaad. The One Ring. Dus die is opeens zilver. Ja. Die is niet meer zoveel waard, inderdaad, ja. Dit zijn dan een soort van de nieuwe dingetjes. En je hebt dan ook de borderless kaarten, heb je dan, zeg maar, als het ware. Die dus volledige art hebben, als het ware. En wat ze dus ook tegenwoordig doen, is dat er twee kaarten zomaar een scene maken, als het ware. Doe me denken aan die oude Panini-plaatjes van vroeger, weet je nog? Ja, zeker, inderdaad, ja. Ik moet wel zeggen, de kaarten die je nu voor hebt van Magic the Gathering, van Lord of the Rings bedoel ik, het is niet echt één op één van de film, of van het boek of iets dergelijks. Het is een soort vrije interpretatie, maar ik vind hem wel heel vet. Ze hebben er echt wel goed over nagedacht van dit doen we wel, dit doen we niet. Het past op de een of andere manier. Ja, precies, inderdaad, ja. Dus je hebt dan ook van Dungeons & Dragons hebben ze dan ook verschillende sets uitgebracht. Maar wat ze ook wel doen is, ze doen af en toe, wat was het nou ook alweer? Ze pakken bestaande kaarten, pakken ze, en dan doen ze een soort van andere take erop. Dat was op een bepaalde set, en er waren een soort van Japanese printed cards in.
Ik even kijken of ik hem goed kan. Was het Lightning Bolt? Bolt en TG. Ik weet niet of dit het nou was. Ja, dit soort dingen doen ze dan. Met dan een hele toffe artwork erin, echt in die stijl. En ze hebben toen meerdere, was dan een bepaalde set die je dan uit kreeg. Dus dat is een bestaande kaart. De originele Lightning Bolt was gewoon, ja, één rode mana, 3 damage zeg maar. Die zag er dan zo uit. En ze hebben dan, op een gegeven moment hebben ze deze gedaan. En die was dan super rare. Zat alleen in bepaalde boosters. En dan hadden ze iets van 20 kaarten uitgebracht in deze stijl. En die waren echt super tof. Zagen ze eruit. Wat was het nou? Japanese Demonic Tutor, geloof ik. Ja, dit is gewoon super. Oh, wauw. Dit zijn gewoon hele toffe kaarten. Ja. Weet je, dus je ziet dat mensen spontaan tattoos ook nemen ervan. Dus dat zegt wel weer iets erover, zeg maar. Dus hele toffe dingen. Dus ze doen ook wat minder toffe dingen. Maar tegelijkertijd pakken ze ook dit soort dingen wel weer gewoon goed op. En het is een beetje misschien zoals Sonic. Ja, zoveel mogelijk dingen doen en kijken wat stikt, zeg maar. Deze kaart staat in de Strixhaven Collectors Boosters. Nou, ik ben echt wel benieuwd naar de artwork van Final Fantasy. Daar ben ik erg benieuwd naar. Ja, ik weet het. Yeah. Wat ik wel leuk vind van Magic, en hou ik erover op, is ik heb een beetje naar gekeken van wat zij qua verzameling doen en zo wat. En je zag ook met Pokémon dat het een beetje uit de hand liep van het museum. En die rel is nog steeds gaande. Dus gisteren nog weer nieuws over. Maar Pokémon, die heeft dan bijvoorbeeld een kaartje in een museum en iedereen gaat erheen. Bij Magic doen ze het leuker. Dan hebben ze van elke conventie, dat is over de hele wereld, dan kun je kaarten winnen als je aanwezig bent, krijg je sowieso een kaart. Als je aan het toernooi meedoet, krijg je sowieso een kaart. En als je goed bent, kun je ook nog meerdere kaarten winnen. En één aparte kaart voor degene die het toernooi wint. Dat soort dingen vind ik wel heel vet. Dat heb ik goed bedacht. Ja, wat is heel tof was inderdaad die pre-release kaarten. Daar heb ik daar ook zo vroeg heel veel van gehad. En als je dan naar zo'n speciaal toernooi ging, dan kreeg je inderdaad zo'n pre-release kaart. Om maar even wat te noemen inderdaad. En ik vond het wel heel erg tof. Dus, maar goed, laten we verder gaan. Moving we zijn een beetje doorheen. Moving on. We hebben nog twee dingen erop staan. De eerste die we even op gaan pakken is ook weer wat relevante nieuws. Xbox IP's zijn de afgelopen periode in het nieuws geweest. Starfield, Hi-Fi Rush en Sea of Thieves, die zouden multiplatform gaan. Daar zijn intern wat rumors over bij Microsoft als naar buiten gebracht. Het schijnt toch wel wat, hoe moet ik het zeggen, intern toch voor wat gerommel geleid te hebben. Dat mensen het er niet helemaal mee eens waren. Tegelijkertijd is er gewoon een business case geweest van, ja, dat zegt gewoon voor joh, luister, we hebben nu deze IP, we laten gewoon money on the table liggen. Op het moment dat we het naar een PlayStation uitbrengen, Starfield, dan gaat ons dat zoveel geld opleveren. En we zijn eigenlijk gewoon gek als we het niet doen. Dus daar zijn ze nu mee aan het kijken. Tegelijkertijd is er ook een soort van rumor erbij gebracht van, nou jongens, het is allemaal niet zo erg als we dachten. Het valt allemaal mee door iemand intern bij Microsoft, zeg maar. Dus ik ben heel benieuwd hoe dat uit gaat pakken. We hebben natuurlijk Microsoft al een aantal keren besproken hier. Hè, met name over hun filosofie van, oké, wij willen graag dat je onze games overal kan spelen. Het maakt ons niet zo gek voor uit voor wat. Waar, dat hint natuurlijk ontzettend op third-party support onder andere, zeg maar. Het kan best zijn dat ze misschien een third-party studio gaat worden uiteindelijk. Tegelijkertijd denk ik dat als je physical collector bent, dat je er ontzettend blij mee moet zijn dat als Starfield of een Hi-Fi Rush, met name Hi-Fi Rush, naar een PlayStation komt, dat er een physical copy uitkomt. Nou, dan zeg ik, kom maar. Want op Xbox gaat die niet komen. Net als Hellblade. Hellblade hebben ze ook van gezegd dat er ook geen physical copy van gaat komen. Mm-hmm. Maar hoe staan we daar met z'n allen in? Dat ze het op die manier gaan doen. Wat, dat dus Microsoft third party gaat? Nou ja, dat ze nu dus deze high profile games naar een PlayStation gaan brengen. Business wise, Het is eigenlijk gewoon een beetje zoals van, oh, hij komt gewoon eerst naar Xbox en dan later naar andere platformen. Ja. Nou, ik vind het prima, ja. Ja, want weet je, voor mij zijn, ik denk dat we er allemaal over eens zijn. Het is iets wat ze al eerder hebben gezegd, wat ze zouden gaan doen en wat ze willen. Wat Bas net ook zegt. Maar en er zijn nu Xbox fanboys die lopen daar over te bitchen. Maar weet je, dan luisteren ze gewoon echt niet wat de goede man van Microsoft heeft verteld. Maar betekent dit dat Xbox geen exclusives meer wil houden? Nou, nee. Nee, toch? Ik denk dat ze nu doen, dat denk ik dan persoonlijk. Ze gaan gewoon testing the waters doen. Ze pakken een soort van drie genres. Nou, Starfield is een Bethesda-titel, dat hoeft geen verdere introductie te hebben. Je pakt een beetje een popular indie-game, zoals Hi-Fi Rush erbij. En je pakt een MMO-game.
En die ga je gewoon releasen. Kijk, voor die MMO game heb ik zoiets van, it all makes sense. Weet je, oh, prima. Wacht. Er was ook nog iets over Gears of War. Ja, ja, maar we beperken ons nu even tot deze drie games. Op dit moment doet dat de rumors. Nou, business-wise hebben we natuurlijk al gezegd van, als jij natuurlijk een Starfield gaat uitbrengen op PlayStation, dat gaat gewoon gigantisch goed verkopen, dus dan recoup je kost. Want dat is natuurlijk wel een beetje het probleem, hè. Je stopt natuurlijk ontzettend veel geld in game development. En aan de ene kant kan je als argument zeggen van, ja, het drijft Game Pass. Physical sales en digital sales en dergelijke daarvan. Maar hun hele verdienmodel is een beetje aan het veranderen. En ja, als jij natuurlijk de, ik noem maar even, diehard physical gamer op de PlayStation kan bedienen op die manier, is dat helemaal logisch. Maar ik denk persoonlijk dat ze gewoon gaan zeggen van, oké, deze game komt uit. Een jaar lang Xbox exclusive, noem het maar wat. En uiteindelijk komt hij naar een PlayStation. Ja. Ik denk dat dat een beetje het model is waar ze naartoe gaan. Prima. Ja. Ja. En het is ook, wat om daarop in te haken, het is ook wel een beetje future-proof aan als we het hebben over all digital toekomst. Want Microsoft kan het nu doen van, we gooien nu, just testing the waters. Stel je voor dat ze met een nieuwe console komen en zeggen, hey, luister, we hebben onze exclusives, maar we gooien het gewoon echt allemaal digitaal. En zij kunnen hun console kunnen ze verkopen à la, ja, je hebt zeg maar of je PC of je hebt je console voor de Game Pass, wat je zelf kan kiezen. Dan hoef je geen PC in elkaar te zetten, omdat dat moet draaien en dat moet draaien. We hebben hier een aparte console speciaal voor Game Pass, alsjeblieft. Ja. Hey, fucking smart, weet je. Nou ja, zeker. Weet je, ze zijn groot genoeg nu om gewoon een software developer te zijn. En laten we eerlijk zijn, de hardware is niet waar je geld op verdient. Dat is de software. Ja. Dus op dat gebied begrijp ik het ook wel. En tegelijkertijd, ja, we hebben natuurlijk net al werd geroepen. De fanboys zijn een beetje enraged op dit moment. Maar tegelijkertijd, ja, weet je, gamers win. Dat is het eigenlijk meer. Ben je fanboy, je kan hem lekker een jaar eerder spelen. Precies. Uiteindelijk komt hij naar een andere platform, dan tegen die tijd ben je al lang klaar, hè? Dus als je dat zo belangrijk vindt, dan kan je zeggen van, nou, ik heb me lang gespeeld, oud nieuws, whatever. Weet je, ja, ik weet je, de lijnen zijn sowieso al een beetje aan het vervagen daarin. En ik heb er persoonlijk niet zo erg veel moeite mee. Hey, maar fanboys die doen echt alsof, zeg maar, die gasten van Sony of Microsoft, dat ze hun vrienden zijn of zo. Ja, never. Companies are not your friend, heel simpel. Dat is hetzelfde als dat mensen altijd zeggen van, ja. Weet je nog toen jij een fanboy Xbox had? Ja. Die Xbox. Deze man, hè? Jongen, ben ik nog steeds, jongen. Hij was fan, jongen. Oh, maar ben ik nog steeds. Zo. Nee, maar heel simpel. Dat ben ik nog steeds. Heel simpel, dat ben ik nog steeds. Het is nog steeds mijn preferred choice of platform. Maar Sebas was niet degene die, zeg maar, liep te bitchen van, hey, luister, die game moet naar de Xbox en nu van, fuck Sony. Nee, man, dat heeft niet. Hoe ik Sebas ken, no way. Dat heeft, hey, laat je het lekker haten. Sebas was altijd top of the line. Wanneer, ook, sterker nog, Xbox, hij is misschien Xbox fanboy, maar dat maakt verder helemaal niet uit. Maar ik, volgens mij was Sebas PC first. Ja, dat klopt. Ik was PC first inderdaad bij het begin. Microsoft. Toen waren ontzettend veel PC games. Nee. Ik was PC first, hè. StarCraft, Diablo, en op. En op een gegeven moment kreeg je die shift. The Rock. En op een gegeven moment kreeg je de shift. Je hebt een hele lange tijd gehad dat op een gegeven moment PC was natuurlijk de gaming platform. Maar op een gegeven moment kreeg je de shift naar consoles. En toen werd op een gegeven moment PC het ondergeschoven kindje. Toen kwam PC weer op de rise. En nu lijkt het weer zich te herhalen met alle crappy PC-ports. En toen kwam de Windows Phone. Zo, je moest hem zien met zijn Windows Phone, zeg. Jongen, maar die was master, jongen. Die heeft zoveel dingen die wij nu voor granted nemen. Die hadden we het al. Hey, ik heb nog steeds een Windows Phone. Kijk hoe master hij is. Hé, vriend. Schuim. Mooie tijd. Anyway, mooie tijd. Heb je hem nog? Ik heb hem nog. Hij doet het nog steeds. Hij doet het nog steeds. Hij is in een box. Ik vind het nog steeds jammer dat hij dat niet. Volgens mij moet je gewoon daarom die box hebben van Chester. Heeft hij een voetje? Ja, okay. Ja, het is weer Windows. Ja, Windows. Voor die lege plekken daarachter. Hey. Lekker man. Alright. Goed, we gaan nog één onderwerp aansnijden. Die komt bij Walt vandaan. Nou ja, gooi hem erin, Walt. Wat had ik erop gezet? Ik had erop gezet. Stel, wij mogen een ideale gameconsole
samenstellen. Maakt niet uit wat je doet, handheld, whatever. Waaraan zou het moeten voldoen? Wat hebben wij nodig als gamer, wat een gameconsole ideaal maakt voor ons? Hij moet werken met een Xbox. Brand Marlon. Hij moet werken compatible zijn met een Xbox controller. Nou, hé. Hey. Voor mij. Ja, pak hem maar. Voor mij vind ik eigenlijk wat de Switch nu doet echt perfect. Je kan hem lekker dokken. Ik ook. En je kan hem gewoon meenemen. Ja. Dus hybrid. Ja. Ja. Dat vind ik echt perfect. Ja, precies dat dus. Maar oké, dat is er. Maar dan, langere battery life. Ja. Dikke battery life. Ik hoop op de Super Switch. Dat dubbele. Maar inderdaad. Hey, it's catching. Je weet. Dus dat. Ik denk het wel. Ik denk het eerlijk gezegd wel. Ja. Dat de battery life van de volgende veel beter wordt. Waarom? Omdat ze gaan waarschijnlijk dus die OLED screen niet doen. En dat is ook iets van 8 inch, maar battery. Ja, dat zijn allemaal rumors. Ja. Prima, weet je. Ja. Dus, ik speel toch alleen maar dokters. Chat zegt, een preferred game console voor jou is een Switch. Ja. Maar met beter battery life. Ja. En een Super Switch. Geen betere graphics? Ja, uiteraard, natuurlijk. Gewoon. Ja, dat moeten jullie zeggen. Ja, zeker wel. Cool. Daarom ben ik super benieuwd naar die Super Switch, man. Echt. Jij en de hele gaming-industrie. Ja. Hey. Oké, dan geef ik hem aan Vliemen. De NES was perfect en daar kunnen we het bij laten. De NES? kijk, NES hele andere. Vet. Nee, ik heb er even over nagedacht. En het enige wat, als je het echt puur over consoles hebt, wat ik nog wel interessant zou vinden, maar dat kan eigenlijk niet meer, denk ik, is weer zoiets als de Neo Geo AES. Dus gewoon een zeer exclusieve console voor een hele kleine markt. Dat zou ik nog wel interessant vinden. Of ze zoiets nog weer van de grond zouden kunnen krijgen. Maar dat is ideaal voor jou? Ja, gewoon uit interesse. Gewoon weer iets out of the box. Van laat me wel wezen. De jaren 90 was geweldig qua gaming. Van iedereen bracht zijn eigen console uit. En vandaag de dag zitten we met Xbox, PlayStation en Nintendo opgescaped. En vroeger had je 8, 10, 12, noem maar op. Je kon niet bedenken, iedereen had zijn eigen console. Dus een zeer exclusieve console, dat zou me wel iets lijken. Gewoon überhaupt een andere Sega, Atari, iemand andere, een nieuw challenger appears. Dat zou ik wel interessant vinden. Ja, maar dat zie je nou ook wel. Alleen, kijk bijvoorbeeld naar de Steam Deck al. En in de tussentijd zijn er echt wel wat dingen gekomen, maar ze hebben het gewoon nog niet gehaald. Ja, nee, de Steam Deck is degene die het eigenlijk van allemaal eigenlijk nog het beste doet. Nou, niet echt competitive, maar het doet het aardig. Ja, en het trieste is, en als ik jullie altijd over die moderne games hoor, dan denk ik van, ja, het lijkt allemaal op elkaar. Het zijn bijna interactieve films, heel veel cutscenes, heel veel graphics, weinig innovatie. Ja, weet je, ik word er heel weinig warm van nieuwe titels. En als je dan een nieuw challenger hebt op dat gebied van consoles, dan moet ik ook denken van, ja, wie zou dat moeten doen? Je moet er heel veel geld in pompen. Ja, de enige die dat zou kunnen doen is Apple misschien, en heeft het geprobeerd en was gigantisch een flop. Dus, ja. Mm-hmm. Nee, ik heb weinig hoop. En Retromies? Wat ligt on jouw top of mind? Ik vind op zich de Switch toch wel, ook wel goed, zeg maar, de Switch. Alleen voor mij mag het scherm al, niet heel, toch wel iets groter eigenlijk, het scherm. En wel, ook wel de batterijduur mag wel iets beter, vind ik dan. En ik vind op zich toch wel, de Switch, ik zou eigenlijk niet weten hoe je hem nog kan verbeteren, zeg maar, eigenlijk. Nee, in ieder geval betere Joy-Cons. Hybrid console heeft wel echt de voorkeur. Ja, ideale console. Ja. Oké, en moet het dan ook zo gimmicky zijn? Zoals hoe bedoel Nintendo? Je gimmicky? De Joy-Con met allemaal vage rumble erin, kleine pookje, kleine knopjes. Geef mensen een keus. Maar wat je ook zegt over die pookjes, kijk, de travel ding is van de analoog. Dat is kloten. Je weet, niet iedereen heeft dezelfde grote hand. Ik weet met de Joy-Cons.
speel ik niet lekker. Met de Joy-Con was het wel zo, als ik het zo zou houden, attached aan een apparaatje, ja, dan vond ik het een beetje kloten. Maar als ik het zeg maar gewoon zo los, toen vond ik het op zich nog wel aardig wel te doen. Op een of andere, het is een beetje weird. Maar ja, ja. Mm-hmm. Weet je, ik snap het, maar in ieder geval dat er gewoon controllers gewoon aangesloten kunnen worden, prima. Weet je gewoon hoe het nu is, vind ik helemaal goed. Dan, het enige wat weird was, Rick, is de originele, de Duke. De eerste Xbox controller die was geïnteresseerd. Bro! Oeh! Die heb ik ook, die heb ik nog steeds. Die heb je ook nog, ja. Met dat ja. ding, je kan nog, het zat een, kan een slot, wat is dat, zat er nog ja, in? Ja, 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 memory card, slot zit erin. Dat was gewoon echt een batarang, gewoon ook echt, hè. En die, Japanners allemaal maar klagen met hun kleine handjes, die kunnen we niks mee, weg met de die kunnen niks mee, ja precies. Die hebben gelijk geboycott, Microsoft geboycott, kijk het niet. Sales van Microsoft in Japan zijn fucked up. Gewoon wat door die controller van toen de tijd. Oké, en Rex, heb jij nog een iets samengesteld in je hoofd? Een functie die ik wil dat consoles hebben, en dat is gewoon als je een schijfversie van een spel koopt en je stopt hem erin, dat je hem de een of andere manier registreert op je account, zodat je hem gewoon kan downloaden. Dat je gewoon, dan heb je en een fysieke collectie, maar je hoeft dan niet om eruit te halen. Te switchen de hele tijd. Ja. Dat ja, klopt. Dat zou echt perfect zijn, maar dan zit je inderdaad met beveiliging, dat je niet kan uitlenen. En dan zit je ook met storage. Misschien dat je zeg maar een cartridge of een cd in een console stopt, dat die hem aan jouw console linkt, zodat niet iemand anders het kan gebruiken, maar dat je niet hem deze erin en eruit hoeft te doen. Ja, precies. Dat beschadigt eigenlijk ook je shit. Ja. Verder nog iets? Nee, eigenlijk is dat het enige waar ik me echt aan stoor, zeg maar. Wat ik beter wil zien. En Sebas? Het moet gewoon Xbox zijn. Nee, ja, weet je, qua features en dergelijke... traditioneel vind ik het, hè? Dus die gimmicky inderdaad om even zo te noemen, dat hoeft voor mij niet per se. Heel vaak leert de ervaring dat de gimmicks toch niet zo heel erg interessant zijn. Uitzondering van de haptic feedback van de PS5, dat vind ik echt wel een leuke toevoeging. Niet echt iets specifieks. Ik zou hem, maar dan krijg je natuurlijk wel wat meer PC ding, zeg maar. Ik zou hem eigenlijk wat meer upgradable willen hebben, in de zin van, je hebt hem, alleen... Expansion pack. Nou ja, iets in die richting. Alleen natuurlijk hoe die dingen gefabriceerd worden. Ja, dat kan gewoon niet. Omdat alles natuurlijk zo gestroomlijnd moet zijn en dergelijke. Misschien een GPU en een powerbrick. Zoals de Xbox Precies. Ja, precies. Het geval. Zoveel RAM erin gooien. Pappakee, dat je Precies inderdaad, ja. Nee, ja, weet je. Gewoon simpel, traditioneel. Een prima vorm. En gewoon connectivity en dergelijke. Ik heb niet dat de mensenlijstje... Nee. Aha. En Rick, heb jij nog een toevoeging? Of is het ik heb al gezegd, gewoon Switch 2. Geef me goede battery life. Geef me genoeg intern opslagcapaciteit. Fotootjes wat hij nou ook gewoon kan maken, lekker chill. Want de PlayStation, als je een screenshot maakt, dan zit er een vertraging in. Bij de Switch is het klik. Ja, precies. Super, dat is super echt dope. Super Switch dope. Werkt beter daarin, inderdaad. Ja. Maar dan en, wel dat je langer kan capture dan 30 seconden. Ja, precies. Ja. Dat je een langere capture, dat vind ik ook. Dat is wel helemaal normaal, ja. En dat man. En ook weet je, ik ben hyped voor de nieuwe Switch sowieso. Ik ben zelf, kwam ik eigenlijk een beetje op het idee, want ik zat zo naar mijn retro game consoles kijken. En vroeger had je dus gewoon fucking add-ons. Voor je game consoles, dat je een Atari add-on had. Gewoon van een andere console bij een ander. Als een Transformer. Hoe heet dat ding? Die ColecoVision die ik heb. Ja, die ColecoVision met een Atari fucking expansion. Hoe vet zou het zijn als je gewoon een hybrid console hebt in een soort base. Waar je dan gewoon andere consoles kan inpluggen, dus hier PlayStation, hier Xbox, hier Nintendo,
Maar dat gewoon één base alles heeft. En dat, gewoon alle, dat je daar alles op kan aansluiten. Dat zou echt Freeman, master zijn. Freeman, Freeman die hoort Transformers muziek op de achtergrond. Nee, oh, ik hoor Devastator. Ik hoor Chinese muziek. Van wat Walt zegt, dat is er allemaal wel. Maar ja. Inderdaad. Ja, maar ik zou backwards compatibility gewoon veel beter willen hebben op een ideale console. Gewoon echt niet, hier heb je een paar hapjes van een paar games, maar gewoon full libraries bijvoorbeeld. Maar ja, dat is, ja. Dat is qua rechten waarschijnlijk niet altijd mogelijk, maar goed. Nee, dat is een beetje. Dat zou ik wel willen inderdaad. Het liefst alles op cartridge ook. Oh, maar dat is ook gewoon moeilijk qua size. Maar ja, dat soort dingen. Maar ik zou het vet vinden als het wat meer met elkaar samenwerkt of zo. En nu moet je echt gewoon allerlei dingen, 100 dingen voor een console kopen. Het allemaal. Ja, je moet zoveel kopen om een gameervaring te hebben of zo. Weet je. Het zou gewoon vet te zijn. Hier heb je één base. Je kan allerlei expansions kopen wat je wil. Weet je. Dat zou gewoon vet zijn. Maar ja, zo werkt het niet. Maar dat. En het moet. Switch is wel echt gewoon het beste dat je een console hebt. Je hebt een dock en je kan hem meenemen. Dat is gewoon perfect. Dat is gewoon perfect. Dat dus systeem. Jij heeft eigenlijk een beetje wat de Sega Mega Drive met de 32X, de Mega CD. Ja, dat wil ik gewoon. Dat wil ik gewoon inderdaad. Nee, maar maar dat geeft ook gewoon een beetje, ik weet niet, een soort van dat je niet echt aan het cheaten bent omdat het een expansion is. Of zo, weet ik veel. Het is gewoon legit, je kan dit toch gewoon kopen hier. I don't know. Alright. Goed. Dus dat. Dat was hem volgens mij, toch? Dat was hem, ja. Dat was hem. Alright, boys. Nou. That's iemand Bounce. Nog, inderdaad, ja. Tenzij er nog iemand iets echt van zijn hart wil hebben, maar volgens mij. I love you guys. Ik ga werken. Ja, lekker man. Alright. Dat was hem weer. Tot de volgende keer weer, jongens. Hey, Yo. Stopping. Wie gaat Final Fantasy kijken vanavond? Yo. Is hij al gestopt of niet? Hij is een beetje aan het hangen op.